Jeppe, Trollebol, het van Sproeten, Joks en Lol. Geef mich meer die hand en reis met mich door het land. Want in ons Limburgse landje valt van alles te beleven. En nu wets mijn Jeppelientjes leven, niet doen even. Jeppe, Tippetop, de bus einde, Sproetenkop. Ik mooi van kleur en de natuur. Jo, Jeppe, begin dan maar met een nieuw avontuur. Oh nee, dat is niet oké. Hé, wat is dat hier? Wat is hier gebeurd? Mijn driewieler is helemaal kapot. Nou ja, dat driewieler was toch al oud en ik wilde eigenlijk graag een nieuwe hebben. Een supersonische vliegende driewieler. Hé, kijk daar hebben ze de Techno-kids. Nick en Nicky. Hallo Nick, hallo Nicky. Ah, Jeppe, wat is dat nou? Is die een driewieler kapot gevallen? Nou, nee, ik snap er niks van. Maar waar kom jij vanaf? We komen net van Tech4U. En we zijn nou op weg naar het technocentrum. Nou, dat komt gewoon goed aan, hè. Dan kunt jij mijn driewieler helpen repareren. Wacht eens even, misschien kunnen we wel een vliegende driewieler bouwen. Dat is een interessant idee, Jeppe. Kom maar mee. In het technocentrum hebben we alle gereedschap bij de hand. Dan gaan we door snel aan het werk. Hé Nick, we hebben niet veel tijd. Wat ze Jeppe? Weet weetjes gewoon vanavond samen op stap? Op stap? Ach, dat is toch allemaal onzin. Hé Nick, ik heb een vraagje. Wie kunt het eigenlijk dat een vliegtuig kan vliegen? Een vliegtuig dat heeft vleugels. En bij voldoende snelheid zullen die vleugels het vliegtuig helemaal omhoog. Snelheid. Maar kunt ze me al goed liggen wie een vliegtuig voldoende snelheid krijgt dan, hè? Nou, doe je zweefvliegtuigen zonder motor die omhoog getrokken werden. Maar ook vliegtuigen met een motor en een propeller die het vliegtuig eigenlijk als het ware gewoon naar voren zuigt. Maar de vliegtuigen waar ze met op vakantie geest, die hebben toch helemaal geen propeller? Wat vertelt dit me nu toch? Nee man. Het zijn grote passagiersvliegtuigen. Die hebben straalmotoren. Die straalmotoren zuigen het vliegtuig ook vooruit, maar duwen door de uitlaten. Net als een ballon die leegloopt, het vliegtuig vooruit. Dus een ballon die leegloopt is eigenlijk een soort straalmotor? Nou, dan komen op mijn supersonische driewieler minstens 10 ballonnen te zitten. Ah Jeppe, ik weet niet of dat gaat werken. Ik denk dat ze toch net als op die oude driewieler eerst snelheid moest maken door keihard te trappen. Nou, dat is gemakkelijk zat huur. Maar wie kan eigenlijk een vliegtuig besturen? Een vliegtuig in een stert en daar bestuurt een piloot het vliegtuig mee. Maar aan de stert en ballonnen, daar bouwen we morgen wel een verder. Afgesproken, Jeppe? Ja Jeppe, we moeten nu echt gewoon vertrekken, want we hebben afgesproken dat we naar een verkleed bal zullen gaan. Ah, dat is geen probleem huur. Dan werk ik gewoon even alleen verder aan de stert. Nee. Liever niet, Jeppe, dat gaat vast fout. Morgen werken we verder. Tot morgen! Ach, wat nu toch weer een onzin. Waarom wachten tot morgen? Ik ben zelf een echte techneut en ik heb geen stert nodig. Hup, snel ballonnen op mijn Space Shuttle. Een vissenkom boven de kop en dan hup naar de planeet Mars. Hey Nicky, doe liefst net een echte alien. Ach, moest eens naar zichzelf kijken. Ik weet zeker dat niemand zo zal herkennen.
Oei, dat was wat ze noemen een harde landing. Maar wat een snelheid, mijn supersonische driewieler, dat werkt echt. Ik ben de eerste jippetakkeer die op Mars is geland. Oh, mijn supersonische driewieler is wel gans aan het diggelen. Wie moet ik nu weer terug naar de aarde? Hey, hallo, ik Jippe van planeet Aarde. Wie zijn jullie? Verdorie nog niet aan toe, ik versta er niks van, hè. Ik aardbewoner en ik groeten jullie van hartelijk. Bliep, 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 bliep. Bliep, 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 wiebelen, wiebelen, wabbelen, wobbelen, woepie, een snoepie en een stinken poepie. Hey, leuk hoor, wie kent dat? Wie komt jij hier op Mars terecht? Jippe, we komen net van het baaltruc. En du bist helemaal niet op Mars. Du bist in een zangberg omhoog geland. Du is met 10 meter gevlogen. Oh ja, oh ja? Ja, lach me maar weer uit, hoor. Wat doe je wel niet? Flauwe grapjes allemaal van u. Maar ik zal je eens gaan laten zien. Ik bouw gewoon een nieuwe driewieler met 50 ballonnen. En dan vlieg ik gewoon naar de maan. Zo, oh. Oké, Jippe. Zeker goed, hè. Maar, ja, sorry. Ik had jouw driewieler geleend en... ja, die kwam die mallo en dus... en die ook... Oh, nee! Oh.